klinkende kleren jest. Dus een oren jas aan, oren kleren aan. En justerjoen en haar nacht weet ik volop jest. Maar een zwarmig waartype, maar rein. Soms rein het stevig. En je het wie daar de buien. Maar daartussen trok ik felle opklarings, prachtige wolkenpartijen. Die jaren bij de jest. Ja, en het is even wennen. Maar het is natuurlijk wel september. Wel, joen en vannacht nog altijd een aantal buien in het kust- en watergebied en boven deze maar kans op tonger. Vierde zich flink opklarings en zo'n rond 10 graden. De wind komt vannacht uit het westen en zuidwesten waai, krachtig rond het, krijgt zuid en zon, dus een waarschuwing voor iedereen op het wetter. Dan morgen hoe. We beginnen nog maar een paar buien of buikers, die zetten voort. Daarna de opklarings, de zinnen. Daarna een beroende loft in de rim van de midden en dan in de rim van de midden of in nieuw tijd het ruimwetter of lichte ruim. Temperaturen morgen 14, 15 graden. En de wind komt uit het zuidwesten waai, krachtig rond het. Dus blijft die waarschuwing voor iedereen op het wetter staan, maar ik op het verste loon. Want er is ik nog eens kans op institten, vooral in buien. Dan terug naar maandjoen en maandnacht, betekent ruim of lichte ruim. Ik wil weer een buiig karakterletter en dan terug naar het vooruitzicht. Waar zijn toen 2 dagen maar zo'n 15 graden. Regelmatig zinnen, maar ik werd regelmatig buien. En de wind wordt wat minder sterk, matig ontkrachtig uit het westen waai. En dan terug naar de vrijheid, die schucht het bed eruit, heeg uit een buiken, letter de zinnen, meer en meer zinnen en het droeg waar in de joen die dik. Temperaturen wat heger, 16, 17 graden, sneeuw in het zandje of 18 graden worden, dus liep het dat knap. En we moeten morgen maar weer even in het jestige waarsje.